DVC is begonnen met het bedrukken van hennepdoek. Dit is een test waarmee ze ervoor zorgen dat er geen microvezels in de natuur te landen komen. Dit is de eerste keer dat we drukken op hennep. De normale, ik noem het maar de standaard vlaggen, die we drukt op een ander soort materiaal, vaak polyester. Dat is broekbaar in de markt. Deze hennep komt wat verder voortwaai, die komt uit India. En daar hel je het nou nog bij. Een volgende stap is wel dat we het wat dichter bij Hoeswij helje worden, want we worden hier ik wel in het noorden van Nederland verbouwd. Maar de methodiek om het weer om te zetten in garen en om het uiteindelijk te weven naar, nou ja, wat sjesjos dus, een doek en dan ik nog van een bepaalde breedte, dat is nog wat moeilijker. Als het goed voldocht, zal er in de toekomst vaker gebruik maken worden van dit materiaal.